Rutger, vandaag de feestelijke opening van je wijnadvieszaak. Hoe is je passie voor wijn ontstaan? Echt al heel lang geleden. Toen ik 15 jaar was, heb ik in een wijnwinkel in Bussum als bijbaantje gewerkt. Dozen sjouwen naar de auto's toe en tegen sluitingstijd kreeg ik één slokje wijn te proeven. Een klein minislokje. En er werd door de andere heren heel bijzonder over gepraat. Wat ze allemaal konden ruiken in die wijnen. Wat ze zagen. Schoenenzolen. Sigarenkistjes. Heel bijzonder. Ik denk dat dit is zo gek. En week na week proefde ik ook door. En begon steeds interessanter te vinden. En ook heel erg lekker. Ben ik boeken gaan lezen over wijn. En eigenlijk compleet verdiept in het mooiste product van de wereld. Wijn. En nou ja, je hebt natuurlijk allerlei cursussen gevolgd, denk ik. Ja, klopt. Ik heb uiteindelijk de Wijnacademie gedaan. Dat is echt een opleiding tot vinoloog in Nederland. En we hebben ook OINOS, dat is echt analyseren. Ook het chemisch analyseren van wijn. Dat is heel interessant. Waar komen nou echt die smaken echt vandaan? Want je kan alles ruiken in wijnen. Het wonder van wijn. Maar zelfs elk wonder kan je analyseren. Dus ik heb de nodige opleiding gedaan. Maar de allerbelangrijkste opleiding is leer het zelf te doen. Heel veel lezen. En heel veel ook proeven. Ja. Want iedereen kan dat leren? Ik denk dat als je wil, kan iedereen het leren. Ja, dat weet ik zeker. Hoe selecteer jij je wijnen? Het belangrijkste is, de wijn moet lekker zijn. De wijn moet een goede prijs-kwaliteit hebben. Dus echt kijken naar de prijs wat het uiteindelijk in Nederland moet kopen. En er moet een mooi verhaal bij de wijn zijn. Dat kan zijn dat een Nederlandse eigenaar in het buitenland. We hebben prachtige wijnen uit Duitsland met een bijzondere naam. Maar het moet gewoon hoge kwaliteitswijnen met een bijzonder verhaal zijn. Ja. En ga je ook naar allerlei wijngaarden? Altijd, ja. Ik vlieg over een paar weken naar Zuid-Afrika, naar de wijngaarden Skaap. En we gaan naar Italië, Spanje, Frankrijk. Ik bezoek gemiddeld 5 keer per jaar de wijngebieden. En dat doe ik al zeker 23 jaar. Zo, dat is een leuk beroep, lijkt me zo. Ja, absoluut. En het mooie is, mensen die wijn maken, zijn de mooiste levensgenieters. Die eten lekker, die drinken lekker, die houden van mooie muziek, die houden van genieten van het leven. En ik denk dat we dat met z'n allen veel vaker moeten doen. Hoe moet je eigenlijk proeven? We hebben net vorstelijk wijn gehad, vorstelijk proeven. Ja, dat was misschien niet echt de manier hoe je echt moet proeven. Maar proeven gaat natuurlijk op een manier dat je het bewust moet doen. Hè? Wat drink je? Als je bewust drinkt, ben je aan het proeven. En eigenlijk uitspugen hoort bij proeven. Als je het echt voor de inkoop doet. Maar ben je aan het genieten, dan moet je wel zorgen dat die wijn door je hele mond heen gaat. Het slurpen. En dan kan je hem uitspugen of doorslikken. Stel dat ik wil een lamsbout maken. Kan je daar dan ook een advies bij geven? Absoluut. Wat ik altijd vraag van ja, lamsbout, maar wat ga je ermee doen? Hè? Wat ga je er kruiden overheen doen? Zijn dat mediterraanse kruiden? Ga je hem heel sec, heel puur bereiden? En dan komen we samen tot een leuke oplossing. En beroemde uitspraak, er zijn meer wegen naar Rome. Het is niet zo dat bij een lamsbout altijd een klassieke Bordeaux wijn. Dat kan wel. Maar je kan ook eens een keer kijken, wordt er niet in Chili iets heel spannends gemaakt? Dus dan kan ik ook de klant verrassen met bijvoorbeeld een mooie carmenière uit de Apalta-vallei in Chili. Ja, dus dat maakt denk ik het beroep erg leuk, ook die adviezen. De adviezen, dat is het allerleukste. En dan meen ik echt oprecht. Voor mij is een klant, ben ik heel blij als die tevreden de deur uitgaat. Of eigenlijk 's avonds tevreden is als die de wijn drinkt. Met name een spannend advies. Dat vind ik het leuke. Laten we er een mooie avond van maken. Proost. Nou, Rutger, heel veel succes. Dankjewel.